2 sigaretten. Oké, is goed. En nu ga ik backstage. Ondertussen stik ze nog een stukje in de mond, want dat is dan minder rood. Wacht, hè. Oh nee. Ready, set, 3, 2. go! Oh, dat is gigantisch. Kom aan. Ja, dat stukje in de mond en dan minder rood. Heel je mond. Kom aan. Best het kijken, zet nog een beetje. Dat is een euro wel op de grond, hè. Dat denk je dat ik nog voor koud We zijn naar binnen. Je vriendin zit hier. Oh ja, met een slokje. Niet spuug, nee, maar Het zal allemaal bruin zijn.